Ja, ja. Dat is natuurlijk wel, maar toch wel echt kunnen. Even links hoor. Fiets even door. Ja, dit cadeau van de pastoor. Thomas. Kijk naar mijn ogen. Dank u. Goedemiddag, Kesley. Zou ik van u een pilsje kunnen krijgen? Zo billetjes, dat is lekker. Mag ik u eens een vraag stellen? Oh, lekker serieus. Maar ik wil even vragen, waar is de basiliek van Meersen? De basiliek van Meersen is de helling naar beneden, bij de rotonde 3/4, richting centrum, en daar waar het brandt is de basiliek. Voorzichtig gaan, want er kunnen het ramen. Ja, kijk niet even op je pan zonder dat het rubbelt. Rustig! Hudson! Ben je dus kopen? Helemaal maar. Camper! Spring nou zo staan, dan sting op de blad op grond en die gewoon in het spellen. Dat vind ik echt wel stoer. Ik zie dat uit. Zet dan wel zijn om de wacht te komen. Ja, rammelen. Rood vasthouden. De rood. Oei, oei. Ja, alles. Comité. Een 100. Wat? Is er een nieuwe? Ja, dit is mij goed. Ja, als dat beurtje in misschien. Vliegtuig erop.
handelen. En nee, ja, met. Dat is goed.